Het is de grootste zinnenboordrace van de wereld. De Solar Challenge is deze week alweer voor de 5e keer in Friesland. De route start in Grijns en gaat dan via Drachten-Snits uiteindelijk naar Haas, dat ze tongensje de tolships komen. Sneun is de finish in de Prinsentuin in Ljouwert. De zinnenboorten zijn door het team zelfs betocht, ontwikkelen en bouwd. De volsluitende Solar Challenge caravaan bestaat uit 350 mensen en goed 40 teams gaan de strijd met elkaar aan. 15 teams komen uit het buitenland, als Bahrein, China en uit Amerika. En alles draait maar om één ding. Waar helpt de meeste kracht uit de zinnen en wordt de winnaar van de Solar Challenge 2014? Het kampement van de Solar is Delstrutsen bij de Lei en bij de Rottervallen. Juiste jong wie er in de Drachtse Veert nog een wedstrijdonderdeel. Joet gaat het eerste pad van de etappe van de Rottervallen naar de Snitse Mar. We volgen de Challenge A-klasse, dat 23 teams in uitkomen, waaronder een soort uit Friesland. Onderdeel hier met skade. Van Justriana hebben we de onderdeel nog uithellen. Ik ben een 1 uur jouw aan bezig geweest. En dan gaan we alles erin zitten. Krijg op die voor de race. Het zonnebootteam van Haal Noordwind uit Ljouwert is Nederlands kampioen, maar had deze week vanwege Meleur nog niet eens varen kennen. Nou, we zijn nog niet gestart omdat we problemen hadden met de motor. De vertraging van de motor die is losgeschoten van de motor zelf, waardoor we geen aandrijving meer hadden. Dus we konden eigenlijk helemaal niet varen. En de Cute zit het net maar. Waar ben je naar op zoek? Ja, de sleutel van het busje, want we moeten de auto met de trailer naar de helling krijgen. Maar dat is nog wel een uitdaging. Aangezien we best wel wat rotzooi hebben. Wils het zonnebootteam terugziekert, gaat de wedstrijd intussen van start. Boot 1 Solar Team is aboard from Snake. De start is al hoor. Ja, gaan we niet meer redden, want sleutel kwijt en benodigde spul zoals het stoeltje en zwemvest, dat ligt allemaal in het busje. Dus we kunnen niet starten. De koprenners van de wedstrijd binnen dan al lang op wijs. Hier bij Nest treffen we nog de eersten in de A-klasse. De NHL Solarboot en daar komt ik de Synergy van het ROC Drachten. De problemen liet je oplost. Hoe gaat dat? De finish is bij het Kruiswetter op de Snitse Mar. Maar deze Poolse deelnemers hebben dat net zo begrepen en komen uit bij de Grutte Potten. De coachie begreep er meer van. Alle uitslagen kan je nazien op internet. De etappe van Drachten naar Snits is op papier een makkelijke. Uitzijn van 1 punt, de oerstek van het Prinses Margriet kanaal. Maar in de praktijk gaat het van dit gevaarlijke punt al mis. Ben je spannen? Ja. Een prottenboot met mankementen, dat troch het deelnemersveld een 1 uur wel leidt. Maar ja, het wie ik wel leuk, die twee die we zien. En hoe lang is dat nog, Lien? Nou, de eerste weer 12 uur en de andere weer 20 uur wel ook. Ja. En hoe laat is het nou? Oei, ja, wien. De taskogers aan de kant genieert van de zinnen en de enkele boot die het voorbij komt.
Gewoon leuk dat ze die jonge mensen naar bezig zijn. Ja, het is leuk om het te volgen. Ja, dus. Die mensen zetten zich er echt voor in. En dat geldt ook gewoon, dit is de toekomst. Ja, dan hebben de meeste mensen die generatie die denken, het is een aardigheidje, meer niet. Maar het is niet, het is een serieuze zaak. Koppie jongens! Naar de bregebied erheen matten de boorden de Snitser maar op. Daar komen ze bien waar om in groepjes de oerstek te maaien. Dat is een spannend moment. We beginnen met deze club die light zit, denk ik even nog maar over het kanaal. We go take cross over the channel. Will you go with us, please? Twee boten van de organisatie houden aan beide kanten de recreatieveer te paas staan. Ze kunnen de Lietse zinnenboten het kruispunt oerstekken. Alleen het voor Jelle, mijn kant is vrij. Maar ik het jocht van de sterkste yield op het water. Voor de vrachtskippen wacht het Elsenien om de de oerstek naar de herstart te maaien. Na de finish juster in Zoutkamp moesten de soloboten het water uit, want de tocht naar Rottevallen giet door lang. En dat giet meestens redelijk vlot en soms wat minder vlot. Nou, die helling is van gravel en we hebben gewoon een normale bus. Ja, als we dit geweten hadden, hadden we een tank meegenomen of zo. Maar we moeten even wat proberen om hem eruit te krijgen natuurlijk. Er moet een auto voor, een andere auto ervoor. Oké, sorry. We hebben het geprobeerd. En je moet eigenlijk een tractor komen. Ja, je moet het kunnen met de 4x4, want deze draait door. Ah, dat is de four-wheel drive. Het leger zal helpen. Nee, ze rieden gewoon terug. I'm from Sweden. We have snow in the winter. So in Sweden you're always prepared? Yeah, must be. Ondertussen binnen de orenteams al lang op een camping. En ja, ze binnen los. Op dit schermpje kan ik dan informatie uitlezen als mijn huidige snelheid en mijn streefsnelheid. De vaarhoogte van het draagvleugelsvaar. Uiteraard wat de accu allemaal aan het doen is. 3, 2, 1, go! Top class 63, Clavis Private Energy solar boat. De joersetappe giet van de Rottevallen naar Drachten. En na een dag vol hindernissen helpt ik het standenteam de finish.